Hoi, het is wel een soort van proeven met Rick, maar ook weer niet. Ik wil jullie graag in vier verschillende afleveringen meenemen door de vier basisingrediënten waarvan bier gemaakt wordt. Dat zijn water, dat zijn granen, mout, gist en hop. Er zijn nog veel meer andere ingrediënten die je kunt gebruiken bij de bierbereiding, maar deze vier zijn essentieel voor bij elk bier. Vandaag gaan we het hebben over water. Dus al die andere mooie ingrediënten, die gaan mooi even naar de zijkant. Water is natuurlijk een essentieel onderdeel. Bedenk je dat grofweg je het alcoholpercentage van 100 kunt aftrekken, de rest is water. Dus in een bier van 5% alcohol zit 95% water. En het water is dus essentieel, want hierin zijn alle geuren, smaken en kleuren uiteindelijk opgelost. Beschouw water wat mij betreft als het bloed waarin alles samen is gekomen en dat uiteindelijk het bier maakt. Water, daarvan wordt dan wel weer gezegd dat dat op zich geen smaak heeft, maar daar kun je nog wel aardig over twisten. Water is namelijk nooit helemaal puur H2O. Er zit altijd iets in. Zeker het water dat bijvoorbeeld wordt gebruikt bij het brouwen van bier in Lieshout. Dat wordt opgepompt van zo'n 300 meter diepte. En dat is regenwater dat tienduizenden jaren geleden gevallen is in de Ardennen. Dat zich langzamerhand een weg baant onder die aardlagen door. Daarin wordt gezuiverd. Want er heel veel vieze dingetjes die er niet in horen, die worden eruit gehaald. Maar het neemt uiteindelijk ook weer zaken op. En dat is denk ik essentieel wat je moet weten. Water heeft misschien van zichzelf niet echt een smaak, maar water kan zoveel verschillende zaken al bevatten als je ermee gaat brouwen, dat dat een effect heeft op de eindsmaak. Ik heb hier voor de gein wat blokjes suiker neergezet. Die kun je natuurlijk oplossen in je koffie of in je thee om daarmee extra smaak te geven. Maar je kunt er ook zoetjes voor gebruiken. Nemen we gewoon kraanwater als uitgangspunt, dan moet je weten dat geen enkele brouwerij zomaar de kraan opendraait en daarmee aan het brouwen slaat. Nee, een brouwer zal altijd nadenken over wat voor soort bier hij of zij gaat maken en zal het water gaan aanpassen. De samenstelling van water heeft namelijk invloed op de uiteindelijke smaak. En daarbij hoef je eigenlijk maar twee dingen te weten. Je kent vast wel die reclames van een wasmachinemonteur die een wat beteuterd kijkende huisvrouw erop wijst. Ja, mevrouwtje, had u maar af en toe eens even de boel ontkalkt, dan was dit probleem helemaal niet ontstaan. Kalk is een mineraal, een steensoort, een zout zou je kunnen zeggen. Zouten, mineralen, zitten altijd in de grond en die lossen op in water. Hoe meer mineralen zouten oplossen in het water, hoe harder dat water wordt. En dat is die aanslag die je dan bijvoorbeeld op je verwarmingselement in je wasmachine kan krijgen en die uiteindelijk het functioneren van je wasmachine belemmert. Wat doet het in de smaak van je bier? Hoe harder water is, dus hoe meer zouten en mineralen er in dat water zitten, hoe meer bittere smaken versterkt zullen worden. Omgekeerd, hoe zachter het water is, hoe minder dat effect gaat optreden en hoe meer juist de wat zoetiger of broodachtiger graansmaken, de moutsmaken, op voorgrond kunnen treden. En zo is het een heel simpel gegeven. In de plek waar men het Pilsenerbier uitvond, de Tsjechische stad Pilsen, daar had men te maken met uitzonderlijk zacht water. Dat rivierwater wat daar stroomde, daar zat een heel klein opgelost deel mineralen in. En dat was dus uiteindelijk ook ideaal voor het ontdekken en het ontwikkelen van die nu zo beroemde bierstijl Pilsener. Had men geprobeerd in de Engelse plaats Burton-on-Trent een Pilsener te brouwen, en men had dat water niet behandeld, dan was dat mislukt. Want uitgerekend in Burton-on-Trent zit ongelooflijk veel mineralen in dat water. En dat maakt het de geboorteplek voor de IPA. IPA is ontwikkeld in Burton-on-Trent. En daar wil je juist gebruik kunnen maken van dat harde water, waardoor je die bittere smaken in de IPA versterkt. Een pils ontwikkelen in Burton-on-Trent was een mislukking geworden. Een IPA ontwikkelen in Pilsen was ook een mislukking geworden. Want in die tijd wist men nog niet zo goed dat je het water kon behandelen. Wat er nu gebeurt, we hebben hier nu gewoon twee glazen water uit de kraan gehaald. Elke brouwer zal een analyse
laten maken van het water dat bij hem uit de kraan komt. En zal dan kijken wat hij eraan moet doen. Is dat water te hard, dan zal hij er chemische stoffen in doen om die mineralen eruit te halen. Mineralen, vooral calcium en magnesium, zijn hierbij van belang. Dat zijn de mineralen die ook het meest voorkomen in gewoon drinkwater. Het is goed voor je, weet je, dat heb je gewoon nodig. Maar voor het brouwen van een bier heb je dat soms juist liever niet in je water. Zitten er in dat water te weinig zouten en mineralen, dan kan de brouwer eenvoudigweg die zouten toevoegen aan het bier. En zodoende de watersamenstelling precies zo afstemmen als voor het gewenste bier noodzakelijk is. Nou, er is een groot scala aan verschillende mineralen. Ik noemde al calcium en magnesium, maar wij weten het zelf natuurlijk ook. Ik heb gewoon even 2 potjes zout uit de winkel gehaald. Mineraal zeezout uit de Middellandse Zee en zout uit de Himalaya. Het heeft een smaakverschil. Dus probeer het maar eens een keer thuis. Neem maar gewoon een glas water. Proef er eerst eens van en doe er dan een heel klein beetje zout bij. Probeer het een beetje op te schalen en merk al hoe snel je voelt dat het echt van smaak begint te veranderen. Doe dat een keer met een ander zout erbij en je begrijpt precies dat er echt nog wel wat wetenschap en techniek komt kijken bij de waterbehandeling om uiteindelijk het perfecte gewenste bier te kunnen bereiken. Water heeft geen smaak, water is de smaakdrager bij uitstek en het verdient aanbeveling om aandacht te geven aan het water dat je gebruikt om jouw gewenste bier mee te bereiden. Nou, dat was eventjes een kleine introductie in basisingrediënt 1 in bier, water. Ik zeg, blijf genieten, blijf ontdekken, dare to drink different, zelfs met water.